Starten. Welkom allemaal op ons eerste webinar bij Damiaan Actie. Het is voor ons ook nog een beetje nieuw, dus we hopen dat alles vlot gaat verlopen. Voor de mensen die mij niet kennen, ik ben Elisabeth, een van de vrijwilligercoaches. En we zijn hier vandaag ongeveer met een 40-tal mensen verzameld. Leerkrachten, vrijwilligers, collega's, dus aan iedereen van harte welkom. Dank u voor jullie interesse, maar bovenal bedankt voor jullie engagement voor onze organisatie natuurlijk. Ik hoop vooral dat jullie allemaal in goede gezondheid verkeren, dat het goed gaat met uzelf, met uw familie en dat het ook zo mag blijven naar de toekomst toe. Hoe is het met ons vergaan ondertussen? Wel, wij hebben vooral van thuis uitgewerkt. Er zijn wel een aantal mensen ziek geweest binnen het directiecomité en de projectendienst, maar al die mensen die stellen het zeer goed vandaag, die zijn weer gezond en wel. Dus dat is ook goed nieuws. Hè. En vanaf begin juni gaan wij teruggaan naar onze kantoren en gaan we daar terug aan de slag. Nu, hoe is het met de situatie in onze projectlanden en hoe gaan zij de strijd aan met dit virus? Dit is de reden waarom we hier vandaag samen zijn en Tine die geeft ons graag antwoord op deze vragen. Aan jou het woord, Tine. Alvast bedankt voor de presentatie. En tot later. Ah ja, nee, ik moet natuurlijk ook nog even meedelen. De technische kant van de zaak. Aan de rechterkant van jullie scherm zien jullie een kolom waarin je dus vragen kan achterlaten. En op het einde van de presentatie van Tine zal ik een aantal vragen daaruit pikken en zal ik die stellen aan Tine. Zij zal ook antwoord al geven tijdens haar presentatie op een aantal vragen die jullie vooraf gesteld hebben. Dus zeker uw micro goed uitzetten en als jullie reageren, misschien even uw naam erbij zetten, dan weet ik wie het is. Tot later, aan u het woord, Tine. En vooral niet vergeten van de micro op te zetten. Dat is bijna vergeten, Benjamin. Ik ben Tine, ik ben een van de medisch adviseurs van Damiaan Actie en ik praat vandaag met jullie, want ik ben ook de enige die Nederlandstalig is van ons hoop, ons trio. Het webinar vandaag, en jullie zijn niet helemaal onze proefdiertjes, want we hebben het gisteren voor de eerste keer uitgeprobeerd met de Franstalige groep, maar jullie zijn de tweede. Het webinar vandaag gaat over COVID en tuberculose. Ik was bijna vergeten. Ik moet mijn vinger opsteken en dan ziet Benjamin dat en dan gaat hij naar de volgende slide. En zeker in het begin duurt dat soms een beetje, maar dat geeft niet. We hebben tijd. Ja, deze webinar gaat drie blokken hebben. Eén is over die twee ziektes, zoek de verschillen, zoek de gelijkenissen. Het tweede is over COVID en dan vooral wat er gedaan wordt tegen de verspreiding van COVID, de impact daarop op lepra- en TB-bestrijding. En leishmaniasisbestrijding ook, dat is hetzelfde, maar daar heb ik nu geen details van. En dan een derde blok is COVID en die maatregelen. Wat voor effect heeft dat op de projecten van Damiaan Actie en wat doen wij? Hier zie je al een verschil. Je ziet die rode sausjesjes, dat zijn de TB-bacillen, dat kennen jullie waarschijnlijk al. Die zijn natuurlijk ongelooflijk vergroot. En dat gemeen ding met antennetjes, dat zien jullie alle dagen op het nieuws. Dus dat kennen jullie ook. Had ik dat nu in vergelijkende grootte moeten zetten, dan was dat nauwelijks een puntje. Dus ze zijn allebei niet klein. Maar gelukkig, ze zijn wel klein. TB is klein, corona nog kleiner. Maar ze reizen allebei in druppeltjes. Gelijk dat wij in auto's reizen. En dat is maar goed ook, want anders zouden die maskers echt een klein beetje tegenhouden. Dit is eigenlijk de eerste foto van een filmpje. En als je dat eens googelt, Mark van Rans, mondmasker, Geronimo, dan komt er daar wel op. Maar dat was technisch zo ingewikkeld om dat te veranderen en dan aan jullie te laten zien dat we zeggen, dat willen ze niet. Want het is niet alleen Van Ransk die modieus is met maskers associatief met zijn kleren. In Afrika kennen ze daar ook al iets van. Rechts, dat is een super deluxe dame, die een model, die zich een masker heeft laten maken dat helemaal past bij haar outfit. Maar links heb je nog een veel mooiere dame,
Dat is onze heel sympathieke Ivy van in Nigeria, onze administratrice. En die heeft ook een maskertje op, waarop je trouwens kan lezen, Damianaxi. En dat is gemaakt door onze gardien, die tegelijkertijd ook kleermaker is. Die heeft voor heel de ploeg zo een maskertje gemaakt en heeft gezegd dat ze voor mij ook eentje moeten halen. Ja, die twee ziektes. Daar zijn inderdaad nogal wat, soms een beetje gelijkenissen, maar vooral verschillen op. COVID, dat is de rappe, en tuberculose, dat is de trage. COVID, dat weet je, als je het vandaag krijgt, word je misschien ziek na 5 dagen, misschien na 14 dagen. Ze zeggen nu van, als je het misschien opgeraapt hebt, zet je 14 dagen apart. En dan tegen dan ga je weten of je het hebt of niet. Dat is niet zo met tuberculose. Als ik vandaag besmet word, in het ergste geval word ik binnen 2 maanden ziek, maar dat kan evengoed binnen 50 jaar zijn. Je kunt heel lang slapen en dan uit. Ook de evolutie is rap en traag. Voor COVID, die ziekte dat u dagen, een week, een paar weken, als je het heel erg hebt, een paar maanden zelfs, maar dat is echt al extreem. Terwijl tuberculose, dat begint met maanden en mensen kunnen jaren ziek zijn en doodgaan. Maar er zijn ook gelijkenissen. Je moet van allebei hoesten en je kunt van allebei koorts krijgen. Dus de maatregelen zijn ook een beetje voor een deel gelijk. Hoestigene, je kent het. In uw elleboog, zeker niet in het gezicht van mensen. En ook afstand houden. Dat is exact hetzelfde voor tuberculose en COVID. En goed ventileren, ook exact hetzelfde. Nu, van handen wassen en oppervlakte ontsmetten, dat is vooral belangrijk bij COVID. Vroeger dachten ze dat tuberculose, dat daar ook belangrijk voor was. En in vroegere tijden, als iemand doodging van tuberculose, al die zijn spullen werden verbrand. Maar nu merken ze dat er voor tuberculose van weinig belang is voor de overdracht, maar wel van groot belang bij COVID. Het beeld van de ziekte is ook heel anders. COVID is een lelijke, betante, smerige griep. En tuberculose noemen we ook tering, omdat je ervan wegteert. Als je dan een tijd hebt, dan zijn het alleen maar huid op knopen. En als je het nog langer hebt en niet behandeld wordt, dan zit het alleen nog knopen. Je dan begraven. Er zijn een paar typische symptoompjes van elk van die ziektes die er niet altijd zijn, maar als die er zijn, dan denk je, zal dat wel zijn. En voor COVID is dat je smaak en je geur helemaal weg is. En voor tuberculose is dat je bloed opkomt. Helemaal anders. Ook de radiografie is compleet anders. Links zie je die witte plekken, die witte bollen op die longen. Dat is typisch COVID. En rechts zie je daar met dat pijltje cavity, dat is een gat in je long. Dat is typisch voor tuberculose. Helemaal anders. Tot daar die twee ziektes. Wat is nu de impact van COVID op de ziekten dat wij willen bestrijden? In de landen is er van alles gebeurd. India is compleet in lockdown gegaan. Niemand mocht nog buiten komen. En natuurlijk, we weten dat in India duizenden miljoenen arme mensen vanuit hun dorpen naar de grote steden komen om daar als dagloners te werken, in de bouw en zo. En toen dat die complete lockdown begon, hebben mensen nog geprobeerd om op de trein te springen, maar er waren er te weinig en die zaten vol en niet iedereen had geld. Dat moet perfect geweest zijn om COVID over te dragen. Maar veel mensen hebben dat dus niet kunnen doen. Die zijn dan, omdat ze anders van de honger gingen doodgaan, omdat ze geen eten hadden, geen werk waar ze waren, die zijn dan te voet vertrokken naar hun dorpen. Met alles wat ze hadden op hun rug, op hun hoofd. Die meneer heeft zijn klein en de ander heeft een zak. En zo hebben die honderden kilometers gestapt tot in hun dorp. Dus India, ik heb het al gezegd, was daar chaos, het was honger, al die dagloners te voet naar huis. Er was absoluut niks van openbaar of privévervoer meer. Er waren geen consultaties, nog altijd niet, geen consultaties in de gezondheidscentra, alleen urgentie. En het resultaat is erna, de tuberculoseopsporing in een enorm land als India is ongelooflijk naar beneden gedonderd. Dat zijn dus allemaal mensen die wel tuberculose hebben, maar die nu niet gevonden worden, die dus andere mensen aansteken en die slechter en slechter worden. Je ziet daar dat grafiekje,
In februari werden er nog een dikke 200.000 mensen gediagnosticeerd met tuberculose in heel India. In maart, want dat probleem is maar tegen einde maart begonnen daar, waren er nog bijna 150. Dat gaat. Dan in april, in de helft van april 15.000. Als we dat nu maal 2 doen, hebben we 30.000. Dus van 200.000 naar 30.000. Dat zijn ongelooflijk veel mensen die dit hebben en die het dus niet opgespoord worden. In Congo, een beetje een ander beeld. In het binnenland van Congo is er heel weinig COVID. Kinshasa is er flink wat COVID. Ik zei daar 2000, maar ondertussen is het al 2500. De quartier waar ons bureau is, daar waren het meeste gevallen en die is dan ook compleet in lockdown gegaan. Op die foto zie je zo een typisch transport, Afrikaans transport van mensen. Ah, wel, je kunt het niet geloven, maar nu die kleine busjes in Kinshasa, dat is met social distancing, daar zit een madame, dan is een plaats vrij en dan zit er een meneer. Dat kon ik me gewoon niet voorstellen dat zoiets kan, maar ze doen het. In Congo tellen ze de tuberculosegevallen maar 1 keer om de 3 maanden. Ik dacht, ja, dan gaat het heel lang duren voordat we het effect weten. Dus heb ik aan onze mensen in Kinshasa gevraagd, ga ik naar enkele van de grote gezondheidscentra, met veel gevallen, met veel consultaties die wij ondersteunen, en tel hoeveel mensen er in maart zijn gevonden van dit jaar en hoeveel vorig jaar. Ze hebben dat gedaan en ze hebben dat in april nog eens gedaan. En maart, het is maar eind maart begonnen het probleem, zie je, ja, er was een kleine vermindering, maar niet veel. Maar in april, de helft minder mensen onderzocht voor tuberculose en een kwart minder tuberculose gevallen gevonden. Dus ik vrees dat dat in heel Kinshasa zo is en in een stuk van het land. Dat is niet anders dan in België. Hè. Dit is een kop van een Belgische krant. Dat ook hier patiënten de dringende zorg uitstellen. Dat de dokters nu de gewone aandoeningen in ernstiger graad zien. Er zijn mensen die zeer hebben in hun hartsteek en in hun linkerarm. Die, dat zal wel niks zijn, ik ga maar niet naar het hospitaal gaan. Je hebt daar COVID op en de dokters zijn daar bezig. Of mensen die een attack doen, die zeggen, oh, maar dus niks, gaat vanzelf over. En als ze dan uiteindelijk gaan, is het soms te laat. Of gaan ze er iets van overhouden. Dus in Afrika en in India is dat helaas niet anders. Er zijn wetenschappers die op basis van die gegevens die ze hebben van enkele grote landen, een mathematisch model hebben gedaan en een inschatting, een wereldwijde inschatting. En dat ziet er schrikaanjagend uit. Ze zeggen, als er 3 maanden lockdown is en geen versnelde actie daarachter om die mensen die nu niet gevonden worden dan toch rap te vinden, dan gaan we tussen nu en 2025 6,3 miljoen meer tuberculose gevallen hebben. En 1,4 meer tuberculose gevallen. Dat wil zeggen dat in plaats van 10 miljoen gevallen per jaar, dat we 11 en een chic gaan hebben, 11 miljoen. En in plaats van 1,5 miljoen doden per jaar, dat er 1,7 gaan zijn. En dat is gewoon door die lockdown. Dat houdt nog geen rekening met het effect dat er ook gaat zijn. Er zijn nu heel veel mensen meer die terug in extreme armoede vallen, die honger hebben, doordat gebrek aan kunnen werken. Ik heb er eens gelezen in de krant dat er 150 miljoen mensen niet genoeg te eten hadden voor de lockdown. En nu 250 miljoen. Dat, ja, er is meer armoede, er is geen werk, dus dat gaat ook nog meer TBC geven. Maar die cijfers hier, dat die wetenschappers hebben uitgerekend, dat is alleen maar door de lockdown. Dus het ging eigenlijk progressief beter en beter en beter. Elk jaar hadden we een beetje minder tuberculose, een beetje minder lepra. Deze COVID-maatregelen, dat zet ons 5 tot 8 jaar achteruit. En er gaat veel extra werk en geld nodig zijn om dat te compenseren. Voor degenen die graag cijfers zijn, dit zijn de cijfers waar ik mij op baseer. En daar zie je bijvoorbeeld 3 maanden lockdown, 10 maanden recovery, 20% meer doden in India de eerste de volgende 5 jaar. Triestige zaak. Tot daar de impact. Het is niet zozeer de impact van COVID op de lepra-bestrijding, TB-bestrijding, maar de maatregelen tegen COVID.
Oké, het derde blok is, wat is het impact in onze projecten en wat doen onze mensen? Impact nummer 1. India is de apotheek van de wereld. Dat land maakt de meeste medicijnen van de wereld. En ook onze goede kwaliteits TBC-medicijnen worden daar gemaakt. En wat gebeurde er nu met de lockdown? Fabrieken werden gesloten. Of zijn dan terug beginnen werken, maar echt op verminderde snelheid door die lockdown. En er is dus een vertraging in de productie van medicijnen. En Guinea zit nu zonder. Ze zijn aan het proberen aan het lenen van Burkina Faso, want nu hebben ze echt geen medicijnen. Ze diagnosticeren TBC-patiënten en ze kunnen ze niets geven. Beter nieuws van India. We hebben daar twee referentielabo's die van die gespecialiseerde onderzoeken doen om te zien wie heeft er multiresistente TB en extreem resistente TB. Die hebben al alles in plaats om op een veilige manier te werken. En die hebben ook op vraag van de regering. En die beginnen met COVID-testen. Die kunnen dat doen zonder hun eigen te besmetten. En dat is wel goed, want ze krijgen heel veel minder stalen binnen voor de TBC. De diagnose van resistente TBC is ineengestuikt. Daarmee hebben ze wel tijd om al enkele duizenden stalen voor COVID te onderzoeken. Onze ziekenhuizen doen niet gelijk die van de staat, die alleen urgenties doen. Ze doen gewoon voort met consultaties en hospitalisaties. Maar door het gebrek aan transport geraken er minder mensen bij ons. Dus normaal hebben 10 ziekenhuizen 30.000 consultaties per maand. En nu is dat nog 16.000. Dat is de helft. Wat ze ook zien, en dat gaat samen natuurlijk, is dat de diagnose van lepra-gevallen, de diagnose van lepra-reactie, de helft is gevallen. Gewoon, de mensen geraken niet bij ons. De diagnose van TBC is met niet op de helft gevallen, min 45%. Dus dat is een pak beter dan de staat, want dat is meer dan min 80%. Maar het is toch ook nog hallucinant. Wat ze ook zien, is dat de mensen laat komen. Als iemand die hoest al een tijdje op consultatie komt, onderzoekt die, ongeveer 1 op 10 daarvan gaat TBC hebben. En de anderen hebben bronchite en van die dingen. En nu is dat 1 op 3. Dat wil zeggen dat de mensen zo lang wachten totdat ze zo ziek zijn, dat diegenen die dan toch komen, ja, dat er dan heel veel daarvan tuberculose. Ook een probleem dat we hadden met die plotse lockdown is, er waren patiënten na leprachirurgie en kine die in onze ziekenhuizen waren en die konden gewoon, die zaten vast, die konden niet naar huis. Dus die behandeling was voltooid en we hebben moeten speciale permits vragen en dan naar hun dorp brengen met onze eigen auto, want dat was de enige manier. En nieuwe chirurgie is dan uitgesteld en de hospitalisatie wordt gedaan, maar alleen als het echt nodig is. Wat ze daar zien in India, is dat nogal wat patiënten honger hebben, want dakloners hebben geen werk. En ze zijn dus begonnen met extra voedselpakketten voor granen voor 2 maanden geven aan de patiënten die het meeste nodig hadden, TPC-patiënten en ook gehandicapten uit lepradorpen. En ze hebben daarvoor extra budget vastgekregen van de Belgische ambassade in Delhi en het Belgisch consulaat in Chennai. Die kennen ons goed, want daar is al koninklijke familie op bezoek geweest. En dan hebben we met hen moeten samenwerken en die waren heel onder de indruk van ons werk. En dus die waren bereid om extra geld te geven daarvoor. Op de vorige foto zag je dat een van onze werknemers een zak rijst en bonen en een linzen aan de meneer gaf en die stond er te dichtbij. Dat was in het begin. Ondertussen hebben ze bijgeleerd en nu kijk hoe dat ze het nu organiseren. Elke beneficiary moet in zijn eigen rondeke gaan zitten, niet te dichtbij bij andere mensen, met een slunsen op zijn kop. En die krijgt dan zijn zak met eten. Wat ons mensen ook doen, er zijn er veel die thuis vastzitten, omdat ze niet mogen niet reizen.
Er zijn die in de hospitalen werken, maar er zijn er ook die anders supervisies en zo doen. En wat die nu heel de dagen doen, is bellen. We hebben al meer dan 2000 patiënten gebeld. Dat is een hoop telefoontjes, want dat is per patiënt meer dan één keer. We bellen ook naar de gezondheidscentra om raad te geven. En als die gezondheidscentra zeggen, ja, ik heb hier dat gecompliceerd geval, ja, dat komt wel in dat. En ik heb, ze komen hier medicijnen halen voor hun opvolging van hun medicijnen en het is op. Ja, dan gaan we dat brengen. En dat is eigenlijk riskant, want je wordt niet verondersteld. Ze worden in de mate van het mogelijke bellen ze ook naar alle patiënten onder behandeling. Ze vragen, neem jij dat goed? Hoe neem jij dat? Heb je bijwerking? Heb je complicaties? Zijn de mottig? Heb je spierpijn daarvan of zo? En dan geven ze raad en ze schrijven medicijnen voor door een telefoon. Zo van, schrijf dat op, dat is, dat noemt zo en zo en zo. Ja, schrijf dat op of laat dat door je kleine opschrijven die kan schrijven. En gaat dan te voet naar de dichtbijzijnde apotheek. En gaat het dan voor. Normaal zouden ze dat gratis van ons krijgen, maar ja, we geraken niet daar, dus nu moet het. Het goede nieuws is, ze hebben praktisch alle multiresistente TB-patiënten kunnen bellen en alle patiënten met lepra-reactie. En die zijn bijna allemaal in regelmatige behandeling. Dat is ook heel goed nieuws. Er is dus geen openbaar vervoer en dus ons personeel die ergens naartoe moet, die rijdt met hun eigen brommerke. En enkele daarvan zijn al van hun brommer gesleurd en hebben klop gekregen van de politie. Dank u, politie. Een ander land, Nigeria. Voor de lockdown en voor de sluiting van de scholen hebben ze daar zwaar ingezet op educatie. En je ziet, zij staan gelukkig op een klein afstandje en ze leggen uit aan die kinderen. En die kinderen denken, oei, we kunnen elkaar hier besmetten. En je ziet hoeveel dat er zijn die hun hand voor hun mond houden. Zo, want, gelukkig zijn kort daarna de scholen gesloten en komen die thuis, want die zitten daar echt met honderden op één. Wat er ook voortgaat, is het transport van staaltjes van publiek en privé gezondheidscentra naar de labo's. We deden dat al voor TBC, daar zie je zo'n hele bende motto's. We hebben daar een hele bende motaars bij, niet alleen in Lagos, maar ook in andere steden. En die nemen nu ook niet alleen TBC-staaltjes mee, maar ook COVID-staaltjes. En die kunnen blijven rijden dankzij speciale toelating. In Congo, nog een groot land, daar hebben we direct, in de meeste van die gezondheidscentra is er geen water. Dus is er direct overal van die emmers met een kraantje aanging, zodat iedereen die toekwam zijn handen kon wassen en dan ja, een maskertje aan doen. Maar het probleem is dat we maar heel weinig maskertjes hadden. We hebben gegeven wat we konden. We hebben educatie aan gezondheidswerkers en aan de de ondersteunende supervisies die vinden overal gewoon plaats. Zoals, daar zie je trouwens op die foto een laborant die supervisie krijgt van een van onze dokters in Kinshasa. Maar al wat de actieve opsporing was, is op nationaal bevel gestopt. Gelukkig, want in Congo is er zijn heel veel gevallen in Kinshasa, vooral wat in Bakongo, en voor de rest 1, 2 of 0. Dus er zijn heel veel provincies die eigenlijk wel zouden kunnen werken. En nu, dat is nieuws van eergisteren, zouden die provincies terug mogen kunnen beginnen met actieve opsporing van lepragevallen in de dorpen en zo. Want dat is heel hard nodig. We zien hoe dat ineenstuikt, omdat we die activiteiten niet kunnen doen. Hier zie je het ook, dat is dus een gezondheidscentrum in Kinshasa. De supervisies gaan door, de consultaties gaan door, de labonderzoeken, maar normaal zit het daar vol mensen en je ziet, er zitten nu ook garme twee patiënten, waarvan één met masker. Het is niet de grote toeloop die van in normale situaties. Wat er ook voortgaat is het plaatsteren van kinderen met pot. Pot, dat is tuberculose van de wervelkolom en dat moet gestabiliseerd worden, want anders kan dat verschuiven. En dan kunnen de kindjes verlamd geraken. En dat kunnen we natuurlijk niet doen met social distancing. Dus daar nemen onze verpleegkundigen en kinesiotherapeuten een risico. Maar dat hebben ze ervoor over.
En die kinderen zijn natuurlijk niet allemaal in Kinshasa, die zijn vaak in perifere hospitalen ver weg. Dus dan moeten ze daar ook met hun motten naartoe. En Annie liet mij weten, onze kine, van Kikri, ja, ze werden tegengehouden, ze moesten veel uitleggen. Maar gelukkig zijn de Congolese politie sympathieker dan die van India. Ze hebben geen matabish moeten betalen en ze hebben niet doorgedaan. Dus het goed, allee, ze hebben hun kaart van verpleging kunnen laten zien en uitgelegd waarvoor ze daar waren. En ze mochten gewoon door. Er waren een paar mensen die als vraag hadden op voorhand zo van, heb je geen positief nieuws? Ja, ik denk het eerste positief nieuws, heb ik het daarover gehad, dat is de moed van onze mensen, hoe dat ze ook in die moeilijke omstandigheden toch nog kunnen doorwerken. Hoe de Afrika dat aanpakt met weinig middelen is bewonderenswaardig en het lijkt te werken. Het is dan minder een lopend vuurtje dan bij ons. We weten ook niet goed waarom, maar allee, ze doen het goed. We hebben nu ineens heel veel ervaring met opvolging van het afstand, het thuiswerk, digitalisering. En we denken dat zo'n dingen zoals mensen, patiënten opbellen, dat ze niet elke keer moeten komen, dat dat iets is, dat zeker in landen waar veel mensen telefoons hebben, gelijk niet, dat we dat gaan blijven doen. En dan zien de mensen minder af met altijd zo ver te moeten komen. Waar ik een klein beetje hoop op heb, echt, dat is die enorme vaccinontwikkeling die nu gaande is. Moest dat ook kunnen dienen voor andere ziekten, dat zou fantastisch zijn. Gewoon, tot daar. Ik denk dat er waren dan enkele vragen en misschien zijn er wat bijgekomen. Dus ik denk dat Elisabeth mij die gaat willen stellen. Jullie zijn heel erg bedankt voor jullie vrijwilligerswerk. Je ziet het, we gaan jullie nog meer dan ooit nodig hebben. Ik ga even een beetje water drinken en dan gaat Elisabeth, denk ik, met mijn enkele vragen stellen. Dankjewel. Elisabeth, ik hoor je niet. Ik denk dat je micro afstaat. Mijn excuses. Klopt. Ik was aan het zeggen, bedankt voor de presentatie, voor de boeiende presentatie, Tine. Ik ben hier even rechts in mijn kolom aan het kijken. Er was één vraag binnengekomen van Deen. Maar andere mensen, voelen jullie zeker niet, hebben zeker geen schrik om nieuwe vragen door te sturen. Dan bekijk ik die ook zeker even. Ik zal anders starten, Tine, met vragen die vooraf nog gesteld waren, die niet aan bod zijn gekomen tijdens de presentatie. Is er intussen meer nieuws over de situatie in Nepal? Dezelfde fout, micro uit. Ik heb het niet in mijn presentatie verwerkt, want ik heb maar gisteren of eergisteren nieuws gekregen. Onze hospitalen, die we heel hard ondersteunen, die blijven gewoon voortwerken. En die geven aan elke patiënt en familie die op consultatie komen een herbruikbaar masker, wasbaar masker. Zodat die meneer daar, of die mevrouw daar ook niet naar huis kan gaan. En veilig is terwijl dat die bij ons is. Ze moeten geen voedseldistributie doen zoals in India, omdat de lokale regering dat organiseert. Dus als ze iemand zien die het nodig heeft, dan zetten ze die in contact met de lokale regering en krijgt die daar voedselhulp. Ze hebben, eerst was dat niet verkrijgbaar, maar nu is het wel. Ze hebben op de lokale markt beschermingsmateriaal aangekocht. Smettingsmiddelen, maskers, handschoenen. En ze gaan die beginnen verdelen aan de gezondheidscentra van de staat. Voor onze eigen hospitalen hadden ze die al, maar die gaan ze niet kunnen uitdelen. Ze hebben een beetje hetzelfde probleem als in India en in Congo, is dat mensen minder komen. Mensen zijn blijkbaar bang en komen minder op consultatie, maar het is toch nog niet. Micro. Ja,
Bedankt, Tine, voor het antwoord. Misschien een vraag die wel veel mensen ook hier op straat in België en zo, en als ik gesprekken heb zelfs met vrienden, bezighoudt en die hier ook terugkomt, is van ja, hoe komt dat nu eigenlijk dat wij in Afrika met minder gevallen, dat er minder gevallen zijn? Ligt het aan het feit dat die mensen, dat daar vooral een jonge bevolking is? Of, zoals Leen hier vraagt, zou het kunnen dat er een probleem is op vlak van monitoring en de regio's, doordat die geïsoleerd zijn, dat die verspreiding tussen die regio's misschien minder is? Zou het daaraan liggen? Of wat is het antwoord daarop? Wat zou het antwoord kunnen zijn? Het probleem is dat niemand het weet. Er zal zeker een stukje zijn van, er wordt minder getest. Dus zijn er misschien haarden waar we niks van weten. Maar moest er nu echt heel veel mensen in een hospitaal toekomen die niet meer kunnen ademen, dan zelfs zonder testen zouden we weten dat het was. En dat is zo niet in Congo. Dat is alleen maar zo in Kinshasa. Nu, vrij vroeg hebben ze het weten toekomen van bij ons in Kinshasa. En ze hebben Kinshasa in lockdown gezet. Dus er mag wel vracht in en uit Kinshasa, maar geen mensen. En dat hebben ze al heel vroeg gedaan. En dat legt wel uit waarom er in de rest van Congo weinig gevallen zijn. Maar niets kan nog komen, maar dat legt het wel uit. De jongere bevolking maakt dat er minder mensen doodgaan aan COVID. Van degenen die het hebben, is de mortaliteit lager, omdat er minder hoog risico mensen zijn. Maar dat is geen reden waarom dat minder mensen het zouden hebben. Okay, kinderen zijn blijkbaar minder besmettelijk. Maar jongvolwassenen zijn even besmettelijk dan oude volwassenen. Dus, zou dus geen reden zijn. Er werd dus gedacht van, heeft dat nu iets te maken met het weer, met de hitte? Maar ja, dan zou het hier nu ook al gewoon vanzelf moeten verminderen. Ja, het zou kunnen dat die warmte ergens een effect heeft, dat het virus minder lang overleeft. Het is zeker dat Afrika het heel erg goed heeft aangepakt, in de mate van het mogelijke. Beter dan bijvoorbeeld Brazilië, waar dat ze hun kop in zand steken. Nicaragua, want hetzelfde. New York, in het begin ook. maar het hele plaatje weten we gewoon. Oké, ja, bedankt toch voor het antwoord erop. Er was hier ook een vraag in verband met de mortaliteit die er is dus bij mensen die zowel lepra als TBC hebben en die dan COVID zouden kunnen krijgen. Die mensen die twee gecombineerd hebben, gaan zij sneller daaraan sterven doordat ze al lepra en TBC hebben? Er bestaan niet echt studies. Er zijn nog niet genoeg mensen met die ziektes die COVID gehad hebben, waardoor studies zouden kunnen zijn. Maar alle wetenschappers vinden het meer dan logisch dat iemand die al kapotte longen heeft of half kapotte longen van tuberculose, als die ook COVID zou krijgen, dat die daar makkelijker van zou sterven. Dat is bijna zeker. Waar we ook bang voor zijn, is dat mensen met lepra, niet gewoon mensen met lepra, maar die mensen met lepra die ouder zijn, die dan ook suikerziekten hebben. En vooral die mensen met lepra die voor reactie medicijnen moeten nemen, die de weerstand onderdrukken, dat die als ze COVID krijgen, sneller zouden sterven. Daar zijn we vrij zeker van. Maar dat die nu geen kans zouden maken, is ook niet waar. Ja, en zou het ook kunnen dat, doordat al die infectieziektes toenemen, zegt Lenier, dat ook ervoor zal zorgen dat de TBC-mortaliteit omhoog schiet? Dat heb ik niet goed begrepen. Kan je dat eens herhalen? Ja, natuurlijk. Dus de vraag die Leen hier stelt is dat ja,
ze ziet dus dat inderdaad al die infectieziektes aan het toenemen zijn. Dus we krijgen er een nieuw virus bij. En ze vraagt haar af of dat dit ervoor zal zorgen dat die TBC-sterfte nog hoger zal worden. Ja, we zien dat nu niet in de cijfers natuurlijk misschien, maar dat dat dus op termijn duidelijk zal worden dat er nog meer mensen aan TBC zullen sterven. Misschien omdat ze niet op tijd ook naar het ziekenhuis gaan of de medicijnen niet op tijd krijgen. Dus dat er een toename is. Absoluut, absoluut. Als je teruggaat naar de slides, dan zul je zien, de wetenschappers hebben al uitgerekend dat door de vertraging in de diagnose van tuberculosegevallen, de volgende 5 jaar meer mensen gaan sterven van tuberculose. 6,3 miljoen over 5 jaar. Extra doden aan tuberculose. Dat is hallucinant. Meer armoede gaat ook meer tuberculose veroorzaken. Het is een echte armoedeziekte. Dus ja, er gaat meer sterfte van tuberculose zijn. Zeker weten. Ja, nog een interessante vraag die vooraf was binnengekomen via onze collega Helena. Ja, doordat er heel veel angst is natuurlijk voor corona, stellen mensen zich de vraag van ja, gaat dat ervoor zorgen dat er ook een enorme angst komt met betrekking tot andere longziektes, zoals natuurlijk tuberculose, of zal het misschien een positief effect kunnen met zich meebrengen? Ik vrees dat we hetzelfde gaan zien als toen dat AIDS begon. Tuberculose, mensen met tuberculose waren altijd al gestigmatiseerd. Mensen zagen die magere, hoestende mensen en waren daar bang van. En dan kwam AIDS. En dan zagen we magere mensen en dan waren mensen daar nog banger van. Nog meer stigma. Die werden echt apart gezet. En toen bleek dat HIV en tuberculose elkaar versterken en vaak samen voorkomen, was het stigma verschrikkelijk. En ik vrees een beetje zoiets van zowel van de bevolking als van gezondheidswerkers, dat als er iemand in de consultatie binnenkomt die hoest, dat ze dubbel bang gaan zijn. Van ja, misschien heeft hij tuberculose, misschien heeft hij COVID. Maar in alle geval heeft hij hier iets mee waar ik zou van dood kunnen gaan. Dus zowel de gezondheidswerkers als de bevolking gaan, denk ik, meer stigmatiseren tegen iedereen die hoest. Ja, en toch hoop ik als coach, Tine, dat we als wij terug naar de scholen gaan en terug gaan meer activiteiten gaan doen opnieuw met de vrijwilligers enzovoort, dat het qua sensibilisatie misschien iets vlotter gaat lopen. Of ben ik daar verkeerd in? Ik hoop namelijk dat de mensen, dat die ver van hun bedshow, wat dat lepra en tuberculose op het dak van vandaag betreft, dat dat misschien een realiteit is die net iets dichter is gekomen. En dat dus mensen ja, een masker dragen, quarantaine, ja, al die zaken, dat dat toch dichter is gekomen en dat dit dan misschien een positief effect is, dat het geen ver van een bedshow meer is. En hopelijk dus ook meer fondsen binnenkomen door het besef van, ja, er is een nood aan hulp. Ja, dat hoop ik ook, want inderdaad, nu wordt er tegen Belgische mensen gezegd, je moet binnenblijven. Je mag niet aan uw kleinkinderen komen. Dat is exact wat wij zeggen tegen mensen met tuberculose. Hè. Blijf binnen, dat is open. Uw kinderen mogen niet in dezelfde kamer komen voor de eerste maanden, totdat we zeker zijn dat de behandeling aanpakt. Ik denk dat we nu allemaal zelf een beetje gevoeld hebben wat we moeten zeggen. Jacques Riot, de directeur van ons departement, van het vrijwilligersdepartement, die stelt hier natuurlijk een heel interessante, concrete vraag. Hoe kunnen onze Belgische vrijwilligers op dit ogenblik meer gaan doen voor projectlanden? Natuurlijk kunnen ze meer doen, maar heb je daar een antwoord op, concreet, wat ze doen? Elisabeth, nu hoorde ik je echt slecht. Wat kunnen onze vrijwilligers meer doen?
Is dat de vraag? Oei. Dan kunnen ze dat eigenlijk beter aan jou vragen, Elisabeth. We hebben meer fondsen nodig. Op welke manier dat gaat lukken, dat denk ik is meer jouw specialiteit. Ja, inderdaad. Dus ja, het is gewoon ook logisch natuurlijk dat doordat de nood alsmaar hoger wordt in onze projectlanden en doordat ze met al die problemen geconfronteerd worden, dat het vooral qua eerst sensibilisatie hier in België heel belangrijk zal zijn om de Belgische bevolking daarover zoveel mogelijk te gaan informeren, denk ik. Hè, van waar zitten die noden nu in de projectlanden en wat gebeurt er daar allemaal? En het is eigenlijk nog erger geworden. Ik heb gisteren nog aan de lijn gehangen met Manuel en ook met Constant van Congo. En wat zeggen die mensen? Ze zeggen, ja, kijk Elisabeth, wij mogen inderdaad de straat niet op. Er is hier een quarantaine, maar ja, als wij dat nog heel lang moeten uithouden, dan riskeren we wel dat heel de werking die wij opgebouwd hebben, dat die helemaal gaat afbreken en dat kunnen we toch niet maken. Dus ja, het is natuurlijk van groot belang dat onze Belgische bevolking beseft wat er daar allemaal gebeurt. En van daaruit hopelijk ons meer gaat steunen. Hè. Ik denk dat dit vooral de taak is van de vrijwilligers om te gaan sensibiliseren, daar zoveel mogelijk over te vertellen. En daarna mensen vanuit die sensibilisatie te gaan aanzetten tot zoveel mogelijk fondsenwervingen. Trouwens, Luc die geeft hier ook mee dat wij in India blijkbaar ook al 30.000 euro gegeven hebben om dus de lokale werking daar extra steun te geven in het kader van heel die corona-pandemie. Ik ben hier nog even aan het kijken welke interessante vragen wij hier nog op jou kunnen afschieten. Er was hier ook iemand, Tine, die meegaf dat ventilatie er misschien in Congo voor zou kunnen zorgen dat er daar minder COVID-gevallen zijn. Inderdaad, ventilatie is een heel belangrijk iets bij TBC. Ja, ook bij corona. Zou dit een reden kunnen zijn? Op de ene kant, wanneer mensen binnen zijn, zijn dat vaak kleine, slecht geventileerde huisjes. Dus daar zou je het omgekeerde verwachten. Maar vanwege het goede weer zijn mensen wel vaker buiten. Dus ja, welk effect het dan de overhand gaat nemen. En ik zie dat Leen daar ook iets schrijft van dat, ja, dat in sommige landen maar serieus begint nu. En dat is waar. Allee, het is alleen maar de cijfers van bijvoorbeeld Congo, Nigeria. Het gaat veel trager dan bij ons. Maar dat wil niet zeggen dat de strijd gewonnen is. Hè. Het kan inderdaad ineens toch serieus. En ik hoop van niet. Ik hoop echt van niet. Om welke reden dan ook. Ja, ook iets wat ik mij misschien zelf nog afvraag, maar waar andere vrijwilligers of mensen hier aanwezig ook nog mee kunnen zitten, is, ja, zoals dat gezegd, hè, in India, we weten dat er daar een heel pootse lockdown is gekomen, hè, waardoor dat mensen dus niet meer terugkeren naar huis. Onlangs zijn er daar nu ook veel protesten geweest met de vraag om toch openbaar transport weer mogelijk te maken. Wat, als ik mij goed geïnformeerd heb, zou mogelijk zijn vanaf 1 juni. Maar ja, zou het ook niet kunnen doordat heel die stad in lockdown is, of dat wordt toch gevraagd. Maar er zijn dus dagloners die dagelijks hun thee moeten verkopen, net zoals dat in Congo is. Hè. Die mensen kunnen dat niet meer doen, die lijden honger. Ja, dus ze gaan op een bepaald moment waarschijnlijk tegen de wil van de regering in misschien, ook al is er daar politie die op hen slaat, die regels niet meer kunnen onderhouden, omdat ze gewoon enorm veel honger hebben. En zou dat er ook niet kunnen voor zorgen dat het virus op zich langer aanhoudt, hè, dat heel die pandemie daar, dus het COVID langer in het land aanwezig blijft? Omdat bij ons is dat natuurlijk naar een piek gegaan, wij hebben die lockdown gehad en nu zitten wij naar beneden en het geheel ongeveer 3 maanden. Daar, want dat daar geen jaren blijven duren.
Ja, dat iets jaren blijft sudderen, daar wordt inderdaad voor gevreesd. En dan ineens van één land naar het ander toch weer overslaat. Voor India, inderdaad, ze zijn een on-lockdown stilletjes aan het prepareren op een heel gecontroleerde manier, met heel veel sensibilisering. Ze kunnen het inderdaad niet langer houden. Dan komen mensen om van de honger en dan riskeren ze alles, hè. Dan gaan ze niet meer luisteren naar de politie of wat dan ook. Ja, laat ons in ieder geval hopen dat het in vormen aanneemt en dat het snel vooruit kan gaan en terug naar een neerwaartse beweging kan gaan. Roxanne, bedankt voor uw vraag. Ze stelt hier de vraag, ja, ik vroeg mij ook persoonlijk zelf af of dat er nu al gevallen bekend zijn in onze projectlanden, waar er mensen zijn die dus TBC en lepra al hebben en die daar bovenop nog eens corona hebben gekregen. Zijn er al gevallen bekend bij ons team? Ik ken er persoonlijk geen, maar als je ziet hoeveel tuberculose er bestaat, zijn er zeker al mensen met tuberculose en COVID. Tuberculose, lepra en COVID, dat lijkt me sterk, want tuberculose en lepra, dat ben ik maar een keer of drie in heel mijn leven tegengekomen. Mensen die de twee ziektes hadden tegelijkertijd. Maar de combinatie tuberculose en COVID bestaat zeker. Ik heb die gegevens niet. En zoals gezegd, wetenschappers zijn bang dat de mortaliteit van zulke mensen wel een stuk hoger zal liggen dan van iemand met gezonde longen. Oh, en ja, ik kon er niet meer op komen wat je vraag was in verband met India, maar ik vrees inderdaad, één, ze kunnen niet anders als de lockdown stilletjes lossen. Maar ik vrees dat dat in een land gelijk India ook wel een tweede golf gaat geven. Ja, de toekomst zal het uitwijzen. We hopen in ieder geval het beste natuurlijk voor al onze projectlanden. En laten we hopen dat we in de winter daar niet opnieuw mee geconfronteerd worden. Maar ondertussen, we weten ook al beter hoe we ermee moeten omgaan. Ik ben hier nog even aan het kijken of er nog interessante vragen binnenlopen. Ja, Roxanne vraagt hier ook of we dus de PowerPoint nadien kunnen bekijken en heel het webinar. Ja, dat is geen enkel probleem. Dus als er hier vrijwilligers het misschien gemist hebben of dat je zegt, oh, dat was nu toch wel echt boeiend wat dat Tien ons heeft verteld, hè, dan kan je dat altijd doorsturen, waarschijnlijk ook naar anderen. Hè. Maar dus achteraf, dat wordt allemaal opgenomen. Dus achteraf is dat zeker beschikbaar om nog eens na te lezen en na te kijken. Nog even aan het kijken. Maar ik zie wel, gisteren heeft Benjamin de Franse versie doorgestuurd van de opname. En dat is met WeTransfer. Dus dat wil zeggen dat je dat wel moet downloaden, want dat blijft maar een week goed of zo. Niet waar, Benjamin? Ah ja, je kunt niet praten, dus juist. Hij zou wel willen, maar ja. Er loopt hier nog een vraagje binnen van onze lieve Sonja Tremelo. Dag Sonja, ik ben blij dat je er geraakt bent. In hoeverre krijgen TBC-patiënten een voorrang bij een vaccin? Ja, interessante vraag. Als er dus een vaccin ooit komt, Tine, gaan onze patiënten met TBC voorrang krijgen? We gaan daar zeker voor lobbyen. Want in het algemeen gaan mensen met een verhoogd risico moeten voorrang krijgen. Dat is dus oude mensen, mensen met suikerziekte, mensen met tuberculose, met door welke reden dan ook beschadigde longen, mensen met HIV, met AIDS. Al dat soort mensen gaan moeten voorrang krijgen. Maar ik denk dat we allemaal serieus gaan moeten lobbyen als het zover komt. Dat dat ook zo gaat gebeuren. Ja, inderdaad. We zullen daarvoor mee aan de kar trekken. Toch proberen daar ook zelf als vrijwilligers over te communiceren. Hoe belangrijk dat we dat vinden om dat zo te laten gebeuren. Ik ben hier nog even aan het kijken, maar ik denk toch nog één vraagje binnengelopen van onze collega Luc.
COVID heeft ook een effect op onze werking in Brussel. Geen projectforum meer dit jaar. Ja, inderdaad, dus heel veel projectbezoeken worden afgelast. Ik denk, als ik het goed op heb, Luc, Martine zal daar ook kunnen op antwoorden, dat jullie zich niet meer mogen verplaatsen naar de projectlanden, alvast niet meer tot eind augustus. Dus ja, jullie opvolging ter plaatse is natuurlijk iets heel belangrijk en gebeurt momenteel ook niet. Hè. Mogen jullie, is er al meer nieuws of jullie daarna terug zullen kunnen gaan of wacht de directie wacht waarschijnlijk de maatregelen af van onze overheid? Hè? Ik denk dat het afhangt van, gaan er vluchten zijn, gaan de grenzen open zijn, gaat het kinderserieus COVID zijn, zodat we het zouden kunnen terugbrengen. Het hangt van veel dingen af. De bezoeken gaan sowieso, alleen de meest essentiële bezoeken, gaan we dit jaar nog kunnen doen. Al omdat we al wat we nu aan het uitstellen zijn, niet allemaal even het einde van het jaar kunnen doen. Wat we nu doen, en dat doen we veel meer dan vroeger, we versterken ook onze distance-opvolging van de projectlanden. Ik heb één keer per week een paar uur online vergadering, zoals wij nu praten, Elisabeth, online vergadering met ons team in Kinshasa. En zij vertellen wat de situatie is, wij geven raad, we doen dat niet, of alleen. In twee richtingen. En hetzelfde om de twee weken met Nigeria. En ik hoor van mijn collega's dat zij hetzelfde doen met andere landen. Dus online opvolging. En dat werkt natuurlijk maar in de mate dat we die landen al kennen en daar al geweest zijn. Dus we weten als ze iets vertellen waarover ze het hebben. Als we nu compleet nieuw waren in dit werk, hadden we dat niet kunnen doen. En we kunnen dat niet voor altijd doen. Maar voor een stuk proberen we onze gebrek aan bezoeken op die manier te compenseren. Dat is mooi dat je dat doet, Tine. Ja, ik probeer. Ik heb zo één keer een videootje doorgestuurd naar het netwerk, omdat ik mijn netwerk ook mis. Ja, wij gaan natuurlijk ook creatief moeten aan de slag gaan met alle activiteiten die gepland stonden, die uitgesteld zijn, waar dat de vrijwilligers best nog veel werk aan gehad hebben. Zo denk ik bijvoorbeeld aan Damiaan Beweegt in Tremelo, die ook uitgesteld is naar volgend jaar. Maar daar zitten ze ook zeker niet stil voor de rest. Ja, het educatief pakket bijvoorbeeld dat wij aan het voorbereiden zijn voor de scholen, daar zijn wij ook heel creatief moeten aan de slag gaan. Hè. Voor de mensen is toch niet breed gecommuniceerd, maar jullie kunnen zich natuurlijk voorstellen, wij konden niet naar een projectland gaan. Dus wij zijn gelukkig hebben wij een heel rijk filmarchief, hè, waar dat we dan mee aan de slag zijn gegaan nu, om daar dus een nieuw verhaal uit te filteren. Maar dus later zullen jullie daar zeker nog meer over vernemen. Ik denk dat er niet meer echt veel vragen binnenlopen, hopelijk niet. Ja, inderdaad, Leen. Leen zegt hier nog, hopelijk laten zich dan ook veel meer mensen testen voor TBC als ze voorrang kunnen krijgen op het vaccin. Ja, inderdaad, Leen. In sommige landen laten bezoekers 14 dagen in quarantaine. Ja, dat klopt ook, hè, Luc. Inderdaad, er zijn mensen. Ik weet dat nu van Indië, omdat mijn man zelf van daar afkomstig is, hoor ik ook veel van de familie ginds. En dus inderdaad, op een bepaald moment zullen ze mogen terugkeren naar hun regio, maar bereiden dus de regio's zich blijkbaar al voor om de mensen die dan terugkomen eerst 14 dagen in quarantaine te laten, vooraleer dat ze dan terug kunnen keren naar hun eigen woningen. Goed, maar ik denk dat we aan het einde van het webinar zijn gekomen. Tine, wilt jij nog iets zeggen? Wat je zei van quarantaine, die dorpen in Bihar waar al die mensen te voet zijn toegekomen vanuit Delhi, die hebben dat ook gedaan. Ze hebben die mensen gevraagd van 2 weken thuis te blijven en ze hadden een opsporingsteam die al die mensen ging bezoeken. Dorpen. En als die mensen iets van hoest of zo hadden, dan namen ze een staaltje af. En ze hebben enkele gevallen zo gevonden. Dat viel mee. Dus ja, die quarantaine, wanneer dat we op dat gaat ons misschien ook komen, hè? Als wij op projectlandenbezoek gaan, dat we dan 2 weken thuis moeten zitten daarna.
Ja, inderdaad. Maar we zijn het al een beetje gewoon, hè, Tine. En van thuis uit werken, dat lukt ons ook wel goed. Mensen, ik denk dat we aan het einde van ons webinar zijn gekomen. Ik wens dan natuurlijk ook heel hartelijk ons Tine te bedanken voor haar steeds boeiende uiteenzettingen. Dat zijn we van haar gewoon. Dus bedankt daarvoor. Maar ook bedankt aan mijn dierbare collega Benjamin, die voor ons klaar stond om heel de technische omkadering van deze nieuwe tool toch in goede banen te leiden. En last but not least ook onze Jacques, die dit event gelanceerd heeft en die het idee had om jullie dit webinar aan te bieden. Ja, ik wil er nog even dus de groeten ook meegeven van Manuel in Nicaragua. Ik moest ook heel veel groeten doen van Maxime, jullie wel gekend, en van Constant. Ze stellen het dus allemaal goed, maar denken ook aan jullie. En natuurlijk, ze hopen op jullie acties. Maar ze doen jullie dus alvast heel veel groeten. Blijf vooral allemaal gezond en wel. Draag goed zorg voor uw familie. En ik hoop oprecht dat we elkaar binnenkort toch eens live kunnen terugzien, want dat zou mij enorm veel deugd doen. Bedankt nog eens allemaal en misschien tot de volgende webinar of in live. Hè. Dag!